sinds dat ik deze tuin in maart ben begonnen, heb ik heel af en toe wel mijn twijfels gehad of het een slim plan was geweest. Dingen liepen iets minder snel of iets stroever dan ik zelf eigenlijk had verwacht. Maar ik denk waarschijnlijk dat het grotendeels achteraf te maken heeft gehad ook met hoe het voorjaar is verlopen. Het is voor iedereen met een moestuin eigenlijk een heel gek jaar geweest. Wat ik jullie vooral wil laten zien is de enorme ontwikkeling die mijn moestuin de afgelopen 2,5 week heeft gemaakt. Elk moment dat ik nu in de moestuin kom, zeker 2 keer op een dag, verwonder ik me over hoe de planten zich hebben ontwikkeld. En ik wil de ontwikkeling uiteraard heel graag met jullie delen. Nou, ja, ik kan commentaar geven, maar kijk eens. Ik ben helaas toch nog een beetje een redelijk beginnend tuinierder in die zin. Ik mis altijd dieven van planten waar ik ze bij zou moeten dieven. Ik heb mijn best gedaan, maar waarschijnlijk heb ik het niet goed gedaan. Voor alle super ervaren tuiniers, excuus dat het misschien niet helemaal super professioneel eruit ziet, maar ze zijn in ieder geval gigantisch gegroeid. Zowel de tomaten als de kolen en de bieten. Ik heb wel daarnet koolwitjes vlinder eitjes verwijderd. Gelukkig zag ik ze op tijd. Dit zijn inmiddels de 3 tomaten die zo grappig in een oplopende groeivorm omhoog gingen. Ook allemaal enorm gegroeid in de afgelopen 2,5 week. Ja, deze hangt er inmiddels al een beetje slapjes bij. We hebben er veel van gegeten. Inmiddels ook nog een krop cadeau gedaan. Er staan wat zaailingen te wachten om er nog weer bijgezet te worden. Ook hier vormen zich al wel een aantal vruchten. En het hangt van de zomer af of dat een succes gaat worden of niet. Pluksla en de lege plek van de meloen, waarvan ik in de vorige aflevering zei dat ik hem zou weghalen. Ja, weet je, die meloenen, ik laat ze gewoon staan. Ik ga kijken wat ze gaan doen. En wat in mijn vorige aflevering nog lang niet vol was, is inmiddels in 2,5 week op deze manier gegroeid. Stokbonen met aan de rechterkant de komkommerplanten. Daar zal ik zo direct nog wel iets meer focus op leggen. Maar ik moet zelfs nu zelf bijna buiten mijn moestuin staan om ze goed in beeld te kunnen brengen. Dus de komkommer die tussen de bonen staat is inmiddels hard op weg om richting de balk te gaan. Dus dat gaat ook voorspoedig. Ik heb van de buurman geleerd dat je ze eigenlijk ook moet dieven. Net zoals tomaten. Behalve dan natuurlijk cherry tomaten. Maar dit is de eerste keer dat ik zelf komkommer kweek. Dus ik neem al het advies graag ter harte. Over deze baal, de wortel- en uienbaal, heb ik eigenlijk niet zoveel noemenswaardigs te melden. Behalve dat ze prima aan het groeien zijn nog steeds. We hebben een paar verwijderd om wat ruimte te maken. Daarnaast, zoals jullie misschien hebben onthouden, stonden eerder broccoli en bloemkool samen met de bieten en een paar erwten. Toen ik de erwten verwijderde, gebeurde het volgende. Thank you.
dat probleem heb ik opgelost met een beetje diatomee aarde. Dat heb ik erin geschept en eigenlijk was het mierennest daarna meteen verdwenen. Nou, zoals jullie nu zien zijn de bieten enorm aan het groeien. En heb ik inmiddels de ruimte benut met de Little Gem sla, waar ik het vorige keer dus ook over had. En paksoi. Het is interessant om te melden dat ik ook hier Little Gem in heb gezet, waar ik echt goed op let of er voldoende vocht in aanwezig is. In deze dakgoot. Maar die lopen qua groei toch echt best achter op diegenen die in de strobalen groeien. Dus vind ik een interessant gegeven. In de vorige video klaagde ik dat ik vond dat de stambonen zo langzaam groeiden. Nou, ik mag mezelf bijna uitlachen op dit moment, want zoals aan deze kant gaan ze gewoon overhellen. Echt ongelooflijk. Super, super gaaf. Ik let er op dit moment ook heel goed op dat ik ze tijdig pluk, zodat ze voldoende vruchten produceren. Dan zei ik de vorige keer dat ik hoopte dat dit een cherry tomatenmuur zou worden. Nou, zoals je ziet, het begint er aardig op te lijken. Ongelooflijk hoe goed het gaat. Zeker als je bedenkt dat half Nederland en België hun tomaten en aardappelen hebben moeten weggooien in verband met de Phytophthora, of de aardappel- en tomatenziekte. Dit doet er serieus bij. Het verspreidt zich via de lucht, dus het kan heel goed zijn dat ook mijn planten erdoor worden getroffen. Ik hou het ook goed in de gaten, maar vooralsnog alles is gezond en ik hoop dat zo te houden. En het is dan uiteraard de vraag aan het eind van het seizoen of dat nou per se met de strobalen te maken heeft gehad. Of dat ik gewoon puur mazzel heb gehad. Dat kan zijn. Maar ik zal jullie zo meteen nog eventjes laten zien hoe het er op dit moment qua vruchtenontwikkeling en dergelijke bij staat. In deze 2,5 week zijn er ondertussen al een x-aantal trossen in ontwikkeling waar al tomaatjes aan zitten en er hangen talloze bloemetjes. En aangezien ik absoluut niet te klagen heb over het aantal bestuivers, en als die rare ziekte zich niet ontwikkelt bij mij, dan gaat het echt een topoogst opbrengen. Want zelfs de Nieuw-Zeelandse spinazie lijkt zich langzamerhand te herstellen van de lastige locatie. Behalve deze. Aardbeien die ontwikkelen zich gestaag en dat gaat dus ook prima in strobalen, maar logisch als ze strawberries heten. De pompoen en de courgette die aan de zijkant zitten, nee, dat is toch echt niks. Dat ga ik volgend jaar echt niet nog een keertje doen. Die komen als ik ze op een baal plant er dan bovenop en niet ernaast of aan de zijkant. Bloemen ga ik denk ik wel proberen om in de zijkant te planten, maar ik ga mezelf eens beraden op het plan voor het komende jaar. In ieder geval eerst eens afwachten hoe het zich verder ontwikkelen gaat. Ik ben in ieder geval ontzettend verrast en ook heel tevreden tot nu toe. Toen het in maart nog een kaal veldje was, had ik eigenlijk niet gedacht, ook al had ik er hele goede verhalen gelezen, had ik niet gedacht dat ik op dit moment er zo voor zou staan. Dus ja, hands up voor de straw bale community. In de volgende aflevering zullen jullie zien hoe de Romanesco een plekje heeft gekregen waarschijnlijk.
De winterboerenkool heb ik ook al buiten staan. Ik heb inmiddels binnen nog een aantal groenten voorgezaaid. Welke dat zijn, dat zullen jullie in de volgende aflevering zien. Ik wil jullie wederom bedanken voor al jullie tijd en aandacht. En tot de volgende keer.